Hoi, mijn naam is Paula en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ga jullie vandaag een dagje meenemen. Mijn favoriete plekjes in het mooie Limburgs Museum. Ja, ik sta nu dus bij de Neandertalers in de prehistorie. En ik ga zo volgens de tijdbalk mijn weg door het museum maken en jullie al mijn tofste plekjes laten zien. Dus echt een beetje een must-see van het Limburgs Museum. Gewoon dingen waarvan je denkt, dat is leuk. Nou, de dingen die sowieso favoriet zijn bij mij in het Limburgs Museum zijn alle poppen die er staan. Zoals deze mevrouw. Maar mijn allerliefste favoriet. Dit is echt mijn allermeest favoriete museumstuk. Gewoon, dit is echt mijn grootste vriend. Hij maakt mij altijd een schrik. Ik weet dat hij er staat als ik hier rondloop. Het maakt niet uit, het is hier meestal iets donkerder. Ze hebben nu iets aan het licht gedaan. Maar ik vind het heel erg grappig. Je loopt hier net om het hoekje. Ja, en in één keer staat hij er. Ik vind dat we een naam voor hem moeten verzinnen. Maar ik weet nu niet welke. Wat denken jullie? Ja, bedenk maar eens wat. Drop het in de comments. Nou, ik weet in elk geval altijd, als ik hier weer ben geweest, hoef ik niet meer naar de sportschool, want mijn hemel, wat veel trappen. Dit is het kleine kapelletje. Hier blijf ik eigenlijk altijd het liefst zo ver mogelijk weg. Ik weet niet wat het is, maar ik vind kerkelijke dingen altijd heel erg eng. Het is dan misschien een beetje eng, maar de schilderijen in deze zaal vind ik wel eigenlijk het allermooiste. Hier een tijd waar ik me meer thuis voel. Katapulten, zwaarden, ridders. Ja, heerlijk. Dit vind ik altijd een beetje het ondergeschoven kindje. Dit is de guillotine. En deze kennen we wel van de films, voornamelijk uit de tijd van de Franse Revolutie. Deze heeft dus echt in Maastricht gestaan op een marktplein om dus echt gewoon mensen te onthoofden. Dus het is best wel luguber, maar dat gebeurde vroeger dus echt. En als je heel goed kijkt, ik weet niet of je het kan zien, maar er ligt dus serieus gewoon een hoofd. En deze wil ik gewoon voor thuis, want dit is dus een likeurkist. Dus dan kun je allemaal soorten, verschillende soorten drank in die flesjes doen. En dan heb je gewoon hele mooie glaasjes. Dus als je lekker wil gaan picknicken in het park, dan kun je het ook nog flink op een zuipen zetten. Ik moet even bijkomen van de trap. Ik moet echt meer cardio gaan doen. Maar goed, dit zijn dus de wisselzalen. Hier zijn de wisseltentoonstellingen. En volgende week opent hier dus een nieuwe tentoonstelling. De kunst van het verzamelen. 25 jaar Limburgs Museum. Dus met objecten die het Limburgs Museum 25 jaar lang al verzameld heeft. En wil je nou weten hoe zo'n tentoonstelling gebouwd wordt, dan vergeet niet te abonneren. Want volgende week ga ik jullie dus laten zien hoe de kunst van het verzamelen tot stand is gekomen. En dan zie ik jullie volgende week heel graag weer terug bij een nieuw boeien. Doei!